iPhone 4 dockconnector vervangen. Deze reparatie duurt ongeveer 20 minuten. Stap 1. Zet de telefoon helemaal uit. Stap 2. Verwijder de 2 schroefjes onderaan en schuif de achterkant los. Stap 3. Draai de batterijschroef los, verwijder de connector voorzichtig en leg het contactpuntje apart. Stap 4. Gebruik de spatel om de batterij los te maken en hem daarna uit de iPhone te halen. Stap 5. Schroef het clipje van de dockconnector los en leg het apart. Stap 6. Schroef de 5 schroeven van de wifi-antenne los en verwijder hem uit de iPhone. Stap 7. Ontkoppel de aansluitingen van de voorcamera, hoofdtelefoonaansluiting, aan-uitknop, LCD en touch. Stap 8. Ontkoppel de camera van het moederbord en leg hem apart. Stap 9. Ontkoppel de antennekabel en de dockconnector en vouw de dockconnector weg van de iPhone. Stap 10. Verwijder de SIM-tray met of zonder simkaart. Stap 11. Verwijder de eventuele vochtschade-indicator en daarna de 3 schroeven die het moederbord vasthouden. Stap 12. Verwijder voorzichtig het moederbord. Stap 13. Schroef de rechterschroef van het speakerblokje los en verwijder het. Stap 14. Draai de 2 schroeven die de dockconnector vasthouden los en duw het rubbertje van de microfoon uit het frame. Stap 15. Haal het rekje van de homebutton kabel los en verwijder de homebutton kabel voorzichtig uit het rekje. Stap 16. Haal de dockconnector los en verwijder hem voorzichtig. Stap 17. Vergeet bij het plaatsen van de nieuwe dockconnector niet het rubbertje van de microfoon over te zetten en de kabel van de homebutton opnieuw vast te klippen.